السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود النار ذات الوقود إذ هم عليها قود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. ان آیات کا ترجمہ ہے کہ قسم ہے برجوں والے آسمان کی. De vertaling van deze versen is dat bij de hemel met zijn huizen en bij de beloofde dag en bij de getuige en hetgeen waarover hij getuigenis aflegt. Vervloekt zijn degenen die groeven maakten, daarin vuur stookten, ziet, zij zaten erbij, en waren getuigen van wat zij de gelovigen aandeden. En zij wreekten zich slechts op hen omdat zij in Allah geloofden, de Almachtige, de Geprezene, en wie het koninkrijk der hemelen en der aarde behoort, en Allah is getuige van alle dingen. En zij die de gelovige mannen en vrouwen vervolgen, en dan geen berouw hebben, voor hen is de straf der hel, en hen wacht de straf van het branden. Voorzeker, de gelovigen die goede werken doen, zullen tuinen hebben waardoor rivieren stromen. Dit is de grote zegepraal. Dit zijn de versen van Surat al-Buruj, waarin is vermeld dat
de echte leer van de islam ten alle tijden bewaard zal blijven. Hiernaast wordt er ook vermeld de komst van de Messias voor de herleving van islam. En worden ook de tegenstanders en vijanden van de beloofde Messias hierbij vermeld. En er wordt ook bericht aan de leden van de Jamaat voor tegenstand en vervolging die lange tijd zal duren en niet voor eventjes zal zijn. Maar bij het zien van dit alles zal Allah Ta'ala niet stil blijven. En er zal een dag komen dat deze mensen die Mominien vervolgen en tegenstand bieden, het vuur van de hel zullen te zien krijgen. En het vuur waarin ze Ahmadis willen ingooien, is veel kleiner dan het vuur waarin ze zelf zullen worden verbrand. Terwijl voor de Ahmadis, de Mominies en de Mominien en de Mominaat zijn de hemelen en de successen. En voor de Jamaat, als Jamaat zijnde, is de voorspelling gedaan voor de overwinning op de rest. En voor de Momin is de voorspelling van een succesvolle leven in de hemel. Dus dit is de samenvatting van het onderwerp van deze verzen. Als we deze verzen diep gaan bestuderen en erover nadenken en ook kijken naar de omstandigheden van Jamaat Ahmadiyya waarin we momenteel ons bevinden, dan wordt ons geloof versterkt in de waarheid van de Heilige Koran, van de islam en op Allah Ta'ala. Dat hoe een voorspelling wordt gedaan 1500 jaar geleden en dat er een schets van de huidige situatie toen als voorspelling werd gemaakt en dat het in deze tijd het woord bij woord waar komt. Hierbij wordt ook een voorspelling gemaakt over het blijven leven en in het leven zijn van islam door de tijden heen. En ook al is het in een klein gebied geweest. En dat is ook dan zo waargekomen. En dan wordt er een voorspelling gemaakt voor een beloofde persoon die het boodschap van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam niet alleen tot een beperkt aantal mensen of in een beperkt gebied, maar in de hele wereld zou uitbrengen en verstrekken. En voor het verspreiden van de boodschap is een jamaat verricht in alle landen van de wereld. En hiermee het boodschap van Allah Ta'ala aan profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, dat Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alaykum jamia, tot onze praktische kennis gebracht. Dus al deze zaken wijzen op de waarheid van de beloofde Messias en de waarheid van Jamaat Ahmadiyya. Dus we zijn heel gelukkig dat wij behoren tot de Jamaat van beloofde Messias, die de shahid was van het mashhoed, Hazrat sallallahu alaihi wasallam, die door te getuigen van de waarheid van Mohammed sallallahu alaihi wasallam zijn missie en zijn doel tot een verdere hoogte te brengen. En die gekomen is om de waarheid van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam tot de wereld te brengen en te verspreiden. Allah Ta'ala heeft hem met zijn genade en volgens zijn belofte hem in de wereld gestuurd. En Allah Ta'ala heeft hem gestuurd om het mooie leer en de waarheid van het mooie leer van de Heilige Koran tot de wereld te brengen en te verspreiden. Hij heeft de echte leer van islam, die rein is van allerlei wereldlijke en culturele toevoegingen, tot de wereld gebracht en verspreid. En hij heeft het ware beeld van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam naar de wereld gebracht en verspreid. Beloofde Messias claimde profeet te zijn door het zien van de staat van islam vonden mensen de noodzaak van een shahid heel erg noodzakelijk op dat moment.
En degenen die een ware hart hadden voor de islam, waren ongerust over de situatie van islam. Daarom zegt een dichter over de islam, heeft hij een vers gezegd dat niet alleen de naam van islam is overgebleven, verder niks. En dit was niet alleen het beeld van die dichter, Ali heet hij, maar van vele anderen die de juiste hart hadden voor islam en die het pijn voelden. Dus de komst van beloofde Messias was perfect volgens de noodzaak van die tijd. En het was niet alleen in die tijd, maar ook vandaag de dag is de wereld op zoek naar de juiste geliefde, de ware geliefde van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Iedere zuivere hart is op zoek naar iemand die de huidige staat van moslims verbetert en dat tot een hogere stadium brengt. In mijn toespraak van afgelopen jaarlijkse bijeenkomst heb ik hier diepgaand over gesproken, dus daar wil ik nu niet over hebben. Maar in ieder geval is iedereen op de hoogte dat Allah Ta'ala heeft beloofde Messias gestuurd voor de herleving van islam. En niet alleen Ahmadis, maar ook de niet-Ahmadis die een zuivere hart hebben, geven aan dat inderdaad vandaag de dag is Jamaat Ahmadiyya is de enige die islam in de juiste zin aan het dienen is. In mijn afgelopen goedbaas heb ik ook erover gehad dat organisaties van advocaten hebben ook aangegeven dat als een bepaalde poging kan worden gedaan vanuit een advocatengroep, dan is Jamaat Ahmadiyya daarin de enige die zoiets kan opzetten. En dat zien we ook in andere zaken, dat de pogingen die door Jamaat worden opgezet, worden door de zuivere harten gezien als een georganiseerde poging en georganiseerde de Jamaat. En dit is ook de waarheid als men met een zuivere oog bekijkt, dat momenteel is beloofde Messias het enige die getuigt van de waarheid van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En hier is geen voorbeeld van te vinden momenteel in de wereld. En onder de invloed van de leer van beloofde Messias is zijn opgezette Jamaat momenteel degene die de juiste reacties geeft en juist reageert naar alle tegenstand en alles wat tegen profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam momenteel wordt gedaan. Hoe reageren de andere moslims hierop? Zij reageren zodanig dat het juist meer kansen geeft aan de vijanden van de islam om ervan gebruik te maken en de naam van islam nog meer zwart te maken. Want ze zien hoe de zogenaamde geleerden van de niet-Ahmadi moslims reageren hierop. Dat zij met het bloedvergieten hierop reageren en dat zij door het zinloze demonstraties en het verbranden van eigendommen in eigen land en vermoorden van mensen en in vuur steken van winkels en huizen. Dit is hun reactie. En wanneer de zuiverhartige mensen de reactie van Ahmadis en Jamaat zien, dan zijn er vele van hen die ook aangeven dat het inderdaad klopt wat Jamaat zegt. En aangeven dat inderdaad degenen die bezig zijn, of die proberen met het zwart maken van de naam van profeet Mohammed, vrede zij met hem, inderdaad zeer verkeerd bezig zijn. Laatst heeft zo een Ahmadi mij geschreven dat hij bij een programma aanwezig was waarbij een christenvrouw lofvol woorden heeft gesproken over profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En hij geeft aan dat hij toen tranen heeft gekregen in zijn ogen
In deze mensen zijn ook sommigen die het juiste beeld van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam verspreiden en naar anderen dragen. Maar in ieder geval, niet overal zijn niet even goede mensen. Er zijn zowel goede als slechte mensen aanwezig. Dus het is onze taak om het juiste beeld van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam naar de wereld te brengen. De reactie van een Ahmadi moet zijn dat het juiste beeld van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam naar de wereld toe moet worden gebracht. En de echte leer van de islam naar anderen moet worden verstrekt en verspreid. De wereld moet ervan op de hoogte worden gesteld dat deze profeet is de ware verlosser van de mensheid. En de leer van de islam is de enige en de beste leer wat tot succes brengt. Dit is de leer die men wegwijs maakt naar Allah Ta'ala, naar God. Dus als men is op zoek naar verlossing, dan is de juiste manier om zich te binden aan deze profeet en aan zijn leer. Profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft juist ervoor gezorgd dat de ongeleerden en ongemaniërden omgevormd zijn tot ambassadeurs van liefde en vrede. Hij heeft liefde opgewekt in de harten van mensen voor de schepping van God. Dus islam en profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam hebben deze wonderen laten zien. Om deze wonderen aan de wereld te laten zien, om deze leer van de islam te verspreiden en te laten herleven, heeft Allah Ta'ala de ware dienaar van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam naar deze wereld gestuurd. Die in deze versen als shahid of als getuige wordt genoemd. Nou kom ik terug naar hetgeen de shahid of de getuige, toen hij werd gestuurd, hoe de moslims op hem hebben gereageerd. Ondanks het feit dat men de noodzaak voelde van zo iemand en dit ook aangaf dat de noodzaak aanwezig is, wat heeft men of hoe heeft men erop gereageerd? Ze hebben niet op een goede manier gereageerd na de claim van geloofde Messias als profeet. Maar dit zou al gebeuren, want dit was al voorspeld en geschetst in deze versen. Wanneer God beloofde Messias zou sturen om de ware leer van islam en de ware leer van de heilige Koran te verspreiden, zou hij ernstige tegenstand en vervolging, zowel hij als zijn jamaat, ernstige tegenstand en vervolging ondervinden van de wereld. Zowel de mensen die een zuivere hart hadden voor islam, die zeiden dat alleen de naam van islam is overgebleven en islam is verdwenen, als de vijanden van islam, die zouden met elkaar de beloofde Messias zouden strijden en hem tegenstand bieden. Dus dit is de toestand van deze mensen die zogenaamd een zuivere hart hebben voor islam, en aan de andere kant zijn ze ook bezig om tegenstand te bieden aan degene die door God is gestuurd om islam te doen herleven. Allah Ta'ala zegt dat degenen die tegenstand bieden zullen worden gedood. Maar de mominien die hoeven hierbij niet al blij te zijn. Die zullen opofferingen moeten maken. En deze opofferingen zullen ook niet tijdelijk zijn. Maar van tijd tot tijd zal deze tegenstand zijn pieken bereiken. Ze zullen Ahmadis blijven vervolgen. En de succes en de overwinning van Ahmadiyyat zal als gevolg van deze tegenstand en vervolging plaatsvinden. De beloofde Messias heeft in verschillend van zijn boeken en zijn toespraken het vermeld dat de overwinning van Ahmadiyyat zal gevolg zijn van deze tegenstand en opofferingen.
दुनिया को बताने के लिए De tegenstand tegen Ahmadis, de जब वो आएगा martelingen en de boycotts tegen Ahmadis in sommige landen, vooral in Pakistan, और उसके ernstig gedrag tegen Ahmadi-studenten, zowel door hun medestudenten als door de leraren. De Ahmadi-studenten op universiteiten worden ernstig bedreigd en verbannen. Al deze zaken waren al voorspeld door God dat deze toch zullen gebeuren. Verschillende soorten branden zullen worden gesticht tegen Ahmadis. En hierbij werden ook letterlijke branden gesticht tegen Ahmadis. Zowel in 1973 als later zijn huizen van Ahmadis in brand gesticht. En pogingen zijn gewaagd om Ahmadis levend in hun huizen te verbranden. En zowel de politie als andere mensen stonden buiten toe te kijken. En andere soorten branden werden ook erbij gesticht. Allah Ta'ala had aan profeet Mohammed sallam al voorspeld dat de belofte die voor de herleving van islam zal komen, er zal ernstige tegenstand tegen hem en tegen zijn jamaat worden opgezet. En deze tegenstand zal ook door de moslims worden geboden. Dus in verschillende ahadis lezen we ook dat wanneer moslims tot deze toestand zouden degraderen, dat Allah Ta'ala aan profeet Mohammed sallam zou vragen. En hij zou antwoorden dat totdat ik onder hun was ik hun negraan of hun leider. En later zijn ze verslechterd. En Allah kent het beste. En dat is hetzelfde antwoord wat Jezus Christus heeft gegeven. En deze verslechtering van de moslims te verbeteren zal Allah Ta'ala de beloofde Messias versturen. En tegen hem zullen de mensen branden stichten. En dat zijn ze momenteel aan het doen. In ieder geval, de beloofde Messias heeft ons hiervoor meerdere malen voorbereid. Door te voorspellen dat deze moeilijke tijden zullen komen en daar moeten wij doorheen. Op één plek vermeldt beloofde Messias dat al diegenen die tot het eind geduld zullen vertonen en die de aardbevingen van problemen zullen ondervinden en ze zullen te maken krijgen met het onweer van ongelukken en ze zullen worden uitgelachen door andere volken en zullen ernstige gedrag van anderen meemaken. Ze zullen uiteindelijk overwinning bereiken en de deuren van genade zullen voor hen worden geopend. Beloofde Messias vermeldt dat Allah Ta'ala heeft mij gezegd dat ik mijn jamaat op de hoogte moet stellen van het feit dat al diegenen die geloven en die een sterke geloof hebben, die helemaal rein is van alle wereldlijke zaken. Het geloof waarbij ze heel dapper zijn en het geloof waarin gehoorzaamheid de voorkeur verdient. Dit zijn de mensen die God geliefd zijn en dit zijn de mensen die in de richting van waarheid voortbewegen. Verder vermeldt beloofde Messias in zijn boek Fateh Islam dat de waarheid zal overwinnen en voor islam zal de tijd van overwinning nog een keer terugkomen wat eerder is geweest. En deze zon zal herrijzen zoals dat eerder is geweest. Maar dat is nog niet zo. En de horizon zal deze zon het moeilijk maken om te herrijzen, totdat wij al onze best hebben gedaan en onze uiterste inspanningen hebben geleverd om dit mogelijk te maken. En totdat wij al onze rust niet opgeven, kunnen we het niet bereiken. Het is dus niet zo dat alleen degenen die in moeilijke omstandigheden zijn of veel tegenstand
geboden krijgen in de landen zoals Pakistan, India en dergelijke. Maar ook de mensen die in de westerse landen wonen, moeten ook hard werken. En hoe kunnen ze dat? Dat kunnen ze doen door ehm, eh, hun gebeden en ja, door hun gebeden eigenlijk een bepaalde geestelijke kleur te geven en te buigen voor hun Heer om deze tegenstand en ernstig gedrag van de vijanden weg te laten werken. Beloofde Messias zegt dat wij de overwinningen niet bereiken totdat wij al onze rust opgeven voor islam en al hetgeen doen wat wij kunnen. De overwinning van islam vraagt om een fidya. En wat is dat? Dat is onze dood voor de zaak van de islam. Dit is de dood waarmee het leven van islam en het leven van moslims is gebonden. Dus het laatste overwinning is van ons en de overwinning van islam is gebonden aan beloofde Messias en zijn jamaat. Maar daarvoor moeten wij onze pogingen doen. Allah heeft ons hiervoor al gewaarschuwd dat voor het waarborgen van je geloof moet je altijd klaar wezen om in een vuur te worden gegooid. In Pakistan is zowel in het verleden als nu is de brand van tegenstand altijd gesticht geweest en wordt nu ook gedaan. Maar hoe de toestand in de afgelopen 2 jaar aan het verslechteren is en nog steeds aan het verslechteren is, daar zien we geen voorbeeld van in het verleden. Hoeveel martelaars in de afgelopen 2 jaar in Pakistan zijn geweest van Ahmadiyya Jamaat, dat is hiervoor nog nooit geweest. Dus deze opofferingen zijn niet voor niets. Deze zijn juist om de overwinningen tevoor te laten komen. Allah Ta'ala heeft deze overwinningen ook verzekerd. En geschiedenis is ook het getuige ervan dat de overwinningen zijn altijd geweest als gevolg van de opofferingen. De beloofde Messias zegt, je moet nadenken over de situatie van de Sahaba van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Welke problemen hebben zij ondervonden en welke ernstige gedrag hebben zij gehad van hun tegenstanders. Ze hebben geen rust gehad, zowel in nacht als overdag. Voor de zaak van Allah hebben ze alle problemen geaccepteerd en zelfs hun levens opgeofferd. Dus deze woorden van de beloofde Messias en de verwachtingen die hij hierbij aan zijn jamaat heeft, deze verwachtingen is de jamaat vandaag de dag ook nog niet vergeten en heeft in zijn achterhoofd. En hun levens aan het opofferen zijn. En zoals ik net vertelde, in de afgelopen 2 jaar zijn ontzettend veel levens opgeofferd door Ahmadiyya Jamaat. Zoals ik afgelopen week over een jonge martelaar heb gesproken in Karachi, heeft zijn moeder of zijn zus mij geschreven dat feliciteer ons dat onze familie ook een shahid heeft. En dit is een spirit van opoffering wat nergens anders te zien is behalve in Jamaat. En Ahmadis vinden dat in deze martelingen onze overwinning zit. Dus o vijanden van Ahmadiyyat, zoals jullie in Lahore vele martelingen, vele Ahmadis hebben gemarteld. En dan nog de geloof van geen ene Ahmadi hebben kunnen hebben veraarzeld. Zo kunnen jullie ook niet de geloof van de Ahmadis van Karachi veraarzelen. En hun geloof zal nooit afnemen. Dus vandaag, de dag, iedere Ahmadi kent de kern van de opofferingen en zal dat altijd blijven realiseren. Inshallah. En die weet dat voor de herleving van islam allerlei opofferingen zullen worden gedaan.
Zoals ik net vertelde over deze marteling in Karachi, zijn er in de afgelopen week nog 3 martelingen plaatsgevonden in Karachi. Bij de marteling van afgelopen week, wat ik had verteld, zijn er nog een aantal gewonden, waarvan nog 1 of 2 in ernstige toestand verkeren. Maar de geloof van de familie van deze gewonden of martelaars zijn helemaal niet geaarzeld en helemaal niet afgenomen. Ook al is de vijand bezig met het stichten van branden en ook nog eens toezicht daarop te houden erna. En de toestand creëren, de situatie creëren van Ishum alayha Qud. En daar zijn ze mee bezig momenteel. Ze zijn dus bezig om de branden te stichten tegen Ahmadis en te kijken hoe zij Ahmadis kunnen schade toebrengen en toezicht te houden dat het ook gebeurt. Ik heb het net gehad over toezicht houden nadat de branden gesticht zijn. Een voorbeeld hiervan is dat in de marteling van afgelopen week in Karachi, zoals ik net vertelde, zijn een aantal gewonden gevallen. En ze zijn achteraf de geleerden, de mullahs en hun volgers hebben in het ziekenhuis de artsen invloed proberen uit te oefenen dat zij stoppen met het behandelen van deze gewonden. Dus ze zijn bezig om mensen te schieten en waar deze mensen, als ze niet gemarteld zijn, dus onder behandeling zijn en invloed uit te oefenen van dat ze niet behandeld kunnen worden en dat ze alsnog gemarteld kunnen worden. Dus dit is de toestand van deze mullahs en geleerden die al het kwade stichten in de naam van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Het ergste is dat zij de naam gebruiken van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, die rahmatul lil alamin was. Deze zogenaamde geleerden en mullahs zijn bezig om de ongeleerde volk tegen Ahmadis te gebruiken in naam van religie en in naam van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En dit doen ze willens en wetens heel bewust, terwijl ze weten dat het tegen de leer van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam is. Dus Allah Ta'ala zegt, walahum azabu jahannama, walahum azabu al-harik. Dus voor hen is azab van de hel en azab van het vuur. Dus voor hen is azab van deze wereld en azab van hiernamaals. Dus als deze mensen geen vergiffenis vragen, want hiervoor heeft Allah Ta'ala vermeld dat als ze om vergiffenis vragen, kunnen ze worden vergeven. Dus als ze niet om vergiffenis vragen en zo doorgaan tegen de mominien, dan zowel in deze wereld als in hiernamaals kunnen ze de azab niet ontkomen. Dit zegt Allah Ta'ala. Voor de mominien zijn de voorspellingen voor schaduw, tuinen met schaduwen en waaronder de kanalen stromen. En in deze wereld zijn deze mensen, zijn de tegenstander van de mominien, bezig om branden te stichten en allerlei problemen te veroorzaken voor de mominien. Maar in hiernamaals hebben de mominien de koude tuinen en de koude wateren wat voor hen wacht. Terwijl voor de tegenstanders altijd blijvende vuur voorspeld is. Sommige Ahmadis raken verontrust door deze tegenstand. Meestal is dat niet het geval, maar in sommige gevallen kan het voortkomen. Maar raken hierdoor niet verontrust, want de opofferingen van Ahmadis zijn al 1500 jaar geleden bij Allah Ta'ala al geaccepteerd. Toen de Heilige Koran werd geopenbaard. Dus dit is niet iets kleins. Dus iedere Ahmadi, ook al woont in Pakistan of Indonesië of in een kleine plek in India of in een Arabische land, die door deze problemen en tegenstand heen moeten momenteel. En in Pakistan
Ahmadis waar tegen gezegd wordt dat zij niet geloven in profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillah, dat je profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam niet als Khatam an-Nabiyyin accepteert. Of dat tegen beloofde Messias uitscheldingen en slechte tekst wordt gebruikt om de harten van Ahmadis te laten branden. Deze geduld van Ahmadis en allerlei opofferingen van Ahmadi zorgen ervoor dat zij in altijd blijvende de hemel terechtkomen. Nou, gisteren of eergisteren hebben ze de niet-Ahmadi geleerden zogenaamd, hebben een brochure uitgebracht met daarop zeer slechte en zeer vieze uitscheldingen tegen beloofde Messias. En daar werd ook de foto van beloofde Messias op gepubliceerd. Deze brochure hebben zij tijdens de demonstratie op grond gegooid en eroverheen gelopen met de gedachte dat ze nou zo willen het eer van beloofde Messias aan het schenden waren. Maar juist deze schending zorgt ervoor dat de azab van hel voor hun wordt voorbestemd. Zoals ik net vertelde zijn er 3 martelingen geweest in Karachi. En tegenwoordig zijn de tegenstanders van Ahmadiyyat in Karachi zeer actief. Ik zal de janaza gebeden van deze martelaars straks leiden. Mogen Allah iedere druppel van het bloed van deze martelaars ervoor laten zorgen dat de Ahmadiyyat daardoor miljoenen keer sneller toeneemt en voortbeweegt. De opofferingen zijn zeker nodig voor de overwinning van Jamaat, maar we moeten ook blijven bidden dat Allah Ta'ala deze opofferingen accepteert en ons de overwinning zo snel mogelijk laat zien. Zo wil ik iedereen aansporen om de gewonden zo snel mogelijk en volledig hersteld worden. Nou zal ik de martelaars daar iets over vertellen. De eerste is Saad Ahmed Farooq Sahib. Ibn Mukarram Farooq Ahmed Khalun Sahib. Hij werd gemarteld op 19 oktober in Baldia Town, Karachi. In de familie van Saad Farooq Sahib, Ahmadiyyat is begonnen door zijn overgrootvader Allawaq Sahib Khalun. Hij had bed gedaan om vanuit zijn dorp lopend naar Qadian te gaan en daar bed te doen. In 1962 is hij naar Leh gegaan. En later is de vader van de martelaar verhuisd naar Karachi voor zijn werk. Daar is hij zijn eigen zaak. De martelaar is geboren 5 oktober 1986 in Karachi. Hij was afgestudeerd in Electronic Engineering en dan ging verder met de zaak. Op 15 oktober was hij getrouwd en 3 dagen later is hij gemarteld. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Op 19 oktober ging Saad Farooq Sahib met andere familieleden na het verrichten van Jama-gebed onderweg naar huis. Saad Farooq Sahib was op zijn brommer, terwijl zijn vader, zijn 2 ooms en zijn broer en zijn schoonvader waren in de auto. Ze waren bijna thuis dat 2 mensen die ook op de brommers waren hebben geschoten op Saad Farooq Sahib. En hij werd geraakt door 2 kogels, waarvan eentje onder zijn oor werd geraakt en ging van de andere kant eruit. Hierdoor werd hij ernstig gewond. Hierna gingen ze de auto achtervolgen waarop de andere familieleden onderweg waren. De vader van de martelaar die de auto reed
kreeg ook 5 kogels in zijn lichaam. 2 in de 15 अक्टूबर को rechterarm, 2 in de linkerarm en eentje raakte zijn रूम की शादी nek. Broer van de martelaar 3 दिन बाद Ahmad Farouk Sahib, hij kreeg 1 kogel in zijn hoofd. De दिन का इस तरह है कि 19 अक्टूबर रोज जुम्मतुल मुबारक schoonvader van de martelaar Nusrat Mahmoud Sahib kreeg 3 kogels, eentje op zijn borst, eentje in zijn nek en eentje in zijn buik. Hij verkeert nog in kritieke toestand. Ashraf Sahib raakte ook gewond en de andere 2 bleven ongedeerd. Vader van Saad Farouk Shahid Sahib, nadat hij 5 in zijn lichaam had, terwijl hij heel gewond was, heeft hij zijn zoon in de auto geladen en dan meegenomen naar het ziekenhuis. In het ziekenhuis aangekomen is Saad Farouk Sahib Shahid geworden en inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saad Farouk Shahid Sahib was Musi en in Rabwa is zijn janazah-gebed verricht op 21 oktober. Shahid Marhoem had een hele liefdevolle relatie met zijn familieleden. Zijn moeder vertelt dat hij iedere avond naar zijn ouders kamer kwam, hen ging masseren, thee voor hen ging maken en de airco-temperatuur ging instellen volgens hun voorkeur en dan ging hij slapen. Hij heeft ons altijd gehoorzaamd en nooit iets tegen ons gezegd of stem verheft. Hij vond het heel leuk om bloeddonaties te geven en zodra iemand bloed nodig had, was hij de eerste die zich offerde daarvoor. Zijn moeder vertelt dat ze hem wel eens zei dat hij niet zoveel bloed moest doneren. Ze geeft aan dat hij zei van, dit raakt toch verloren, waarom kunnen we het niet voor iemand, waarom kan het niet voor iemand nuttig zijn? Zijn zus Sabah Farouk Sahiba is arts. Ze geeft aan dat ze een hele liefdevolle relatie had met zijn broer en een hele vriendschappelijke relatie had. En mensen zeiden ook tegen ons dat je broer is heel apart. Hij was mijn jonge broer, maar hij behandelde mij als jongere zus. En hij was een hele lieve en een zeer aardige jongen. En mogen Allah zijn opoffering accepteren. Amen. Zijn vrouw vertelt dat na Nikah, toen hij met haar telefonisch sprak, gaf hij ook haar aan dat hij martelaarschap wenste. Hij was een zeer actieve Jamaat-lid en deed volop mee met de Jamaat-activiteiten, zowel in Quran Ahmadiyya als in Jamaat. Qaid Sahib Zala Karachi geeft aan dat Saad een zeer bescheiden man is geweest en wanneer en welke verantwoordelijkheid aan hem werd gegeven, vervulde hij gelijk en wat je ook tegen hem zei, zei hij altijd Ji Qaid Sahib. Hij had een zeer liefdevolle relatie met Khilafat en hij noemde nooit iemand met zijn naam, maar juist met zijn Ohda. Qaid Sahib Karachi vertelt dat ik hem toezichthouder of nigraan had aangesteld van een area of een plek waar de tegenstand heel erg opleidde. En hij was zelfs ondanks het feit dat zijn leeftijd zo jong was, heeft hij het heel goed gedaan. En ik zei altijd tegen hem dat hij voor zichzelf moet zorgen, omdat hij in een zeer tegenstandige plek aan het werk was. Hij maakte altijd zijn werk af en tot diep in de avond gaf hij telefonisch aan dat de zaken geregeld zijn, dat het werk klaar is. Zijn vader was zeer gewond
En ze wilde hem niet vertellen dat zijn zoon Saad gemarteld is. Maar hij gaf aan van, ik weet dat Saad gemarteld is. Ik wil alleen zijn gezicht zien. En ik vind het helemaal niet erg dat hij gemarteld is. Toen is hij naar het lichaam van Saad toegegaan en hem op zijn gezicht een kus gegeven. En hem de laatste keer alvida gezegd. Dus een martelaar waarvan de familieleden zulke gevoelens hebben. Hoe kunnen de tegenstanders hun geloof veraarzelen? De schoonvader van de martelaar is ook heel ernstig gewond en in een kritieke toestand. Hij ging vanuit Amerika naar Pakistan voor de trouwerij van zijn dochter. Mogen Allah hem volledig herstellen. Amen. De tweede martelaar is Bashir Ahmed Bhatti Sahib. Hij is ook van Baldirdan, Karachi. Hij is gemarteld op 23 oktober. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In zijn familie is Ahmadiyat gekomen door Muhtaram Mia Muhammad Akbar Sahib, zijn grootvader. Een groep mensen van zijn dorp ging naar Qadian en deed bed op de hand van beloofde Messias. En toen ze terugkwamen, zijn er nog een aantal mensen die bed hebben gedaan, waarvan één de grootvader van de martelaar was. Zijn voorouders waren van Bajor, Charkot, Kashmir. Daarna zijn ze in Sindh naar Nasrabad gegaan. Voorval van marteling is het als volgt. Hij zat om 9 uur 's avonds in zijn winkel. Twee mensen zijn gekomen op de brommer en hebben hem 2 kogels naar hem afgevuurd. Onderweg naar het ziekenhuis is hij gemarteld. Hij was 67 jaar oud en was geboren in Kashmir. Hij was analfabeet en deed werk met handen. In 1984 is hij naar Karachi verhuisd en heeft in verschillende fabrieken gewerkt. Hij had een klein winkeltje, een soort van een klein supermarktje. Hij heeft zijn kinderen heel goed opgevoed. Een van zijn kleinkinderen is afgelopen jaar naar Jamia Ahmadiyya gegaan. En voordat hij naar Jamia is gegaan, heeft hij hem adviezen gegeven om de Nizam Jamaat te volgen. Hij had een liefdevolle relatie met Khilafat en naast zijn vrouw heeft hij 2 zoons en 3 dochters. De derde martelaar is Dr. Raja Abdul Hamid Khan Sahib, zoon van Raja Abdul Aziz Sahib. De martelaar was in 1994 heeft hij bed gedaan en Ahmadi geworden. Kort daarna hebben u ook bed gedaan. De martelaar stamt uit een plek in Afghanistan, Yousafzai. De grootvader van de chief secretary van de Raja van Hyderabad Deccan. Hij werd geboren in Baldirdan, Karachi. Verder heeft hij in Karachi zijn middelbare school afgemaakt en dan een traineeship bij Pakistanse Navy gedaan en dan verder als een civilian in Navy als zijn werk begonnen. Hij werd dokter genoemd omdat hij met zijn vader in zijn kliniek werkte en daar zijn ervaring op deed. Daags, nadat hij klaar was met zijn werk van Navy, kwam hij bij zijn vader in zijn kliniek en hielp hem daar.
Op 23 oktober om 8:45 uur zijn twee mensen op de brommer gekomen. Eentje bleef op de brommer zitten en de andere is de kliniek binnengestapt en het een aantal kogels op u afgevuurd. Hij werd ter plekke is hij shaheed geworden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij was ook zeer actief in Jamaat-activiteiten. Ondanks het feit dat hij in 1994 Bert had gedaan, was hij actief als secretary Tarbiyat Online van Al-Kaaba Leertown. Hij was Negraan van Dawat La Shoba. Hij was zeer zachtaardig en had altijd een klein lachje op zijn gezicht en praatte zachtjes. Uw vrouw vertelt dat u een zeer liefdevolle vader en man was. Hij had liefde voor de religie en een liefdevolle relatie met Khilafat. Eén dag voor de marteling had hij het erover met zijn vrouw dat in Baldeertown heerst er een spanning door eerdere martelingen en zijn er een aantal Ahmadi gezinnen verhuisd naar een andere plek. Maar ik ga niet verhuizen, want hierdoor zijn de tegenstanders juist succesvol in wat zij willen bereiken met die martelingen. Dus ik ga niet verhuizen en ik zou liever dat ik gemarteld word. En zijn vrouw zei, ja, ik heb het ook liever dat ik en u gemarteld worden. Uw vrouw schrijft dat ze heeft 3 dochters van een jonge leeftijd. En ze heeft haar zorg gevraagd voor gebed. Dat zij een goede leven en goede lot tegemoet zien. Amen. De 4e marteling is van Riaz Ahmed Basra Sahib, zoon van Chaudhry Munir Ahmed Basra Sahib, Katyali aan Zila Sialkot. Op 18 oktober is hij gemarteld. Zijn grootvader, Chaudhry Quran Bazoor Sahib Basra, was sahabi van beloofde Messias. Sahib Basra was eigenlijk zijn een van de kinderen of kleinkinderen van een sahabi van beloofde Messias. Hij was zelf geen sahabi. In zijn dorp de familie vijandigheid heerste er. En alhoewel hij zelf was daarbij niet betrokken, maar omdat hij in Jamaat zeer actief was, is een nieuwe Molwi daar gekomen. Die heeft tegen de vijanden gezegd, je mag hem vermoorden. En ik zal jullie dekken door te zeggen dat hij Qadiani was en daarom hebben we hem vermoord. Dus op 18 oktober, na het verrichten van Isha-gebed, bleef hij even zitten met de duty gedaan. En daarna was hij onderweg naar huis. Dat onbekende mensen hebben op hem kogels afgeschoten. En daardoor is hij shaheed geworden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij was heel actief in Jamaat werkzaamheden. Hij is 4 jaar lang Qaid Majlis Qadyaniya geweest. 6 jaar lang is hij Nazim Umumi Qadyaniya geweest. En momenteel werkt hij als secretary Umumi Qadyaniya. Hiernaast heeft hij een aantal functies vervuld binnen. Hij had een zeer liefdevolle relatie met Khilafat en volgde de Nizam Jamaat zeer strikt en was zeer gehoorzaam aan de Nizam Jamaat. Mogen Allah hem belonen en hem vergeven. Amen. Dit waren de shuhada's en nu zijn er nog 2 janazas waarover ik het wil hebben en straks zal ik een gezamenlijke janaza gebed leiden.
Een van deze is Abdurrahman al-Jawali Sahib. Hij was een nieuwe Ahmadi. Op 9 oktober is hij door hartaanval overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In 2010 heeft hij Jalsa Salama, Verenigd Koninkrijk, bijgewoond. Hij was een stille man en een doordachte man. Hij zei altijd dat in zijn land de boodschap van beloofde Messias zeer snel verspreid gaat worden en dat dit de enige verlossing van de mensheid is. Hij was sinds zijn kindheid al op zoek naar de waarheid. Hij heeft tijdens zijn leven vele bijzondere gebeurtenissen meegemaakt. Uiteindelijk heeft hij Ahmadiyyat gevonden waarop hij zeer sterke geloof had. En overal liet hij geen kans gaan voor tabligh. Sinds de afgelopen 2 jaar zei hij dat deze mensen nou niet meer tabligh nodig hebben, omdat ze de Ahmadiyyat al kennen. En ze geloven niet in Ahmadiyyat doordat ze niet durven. Toen hij in 2010 hier is geweest, was hij ook zeer gehoorzaam en liefdevol. Nog een naam die uit Saudi-Arabië schrijft dat onze broeder had geen ziektes en opeens door hartaanval is hij overleden. Hij was een zeer goede man, zachtaardig, was altijd bezig met zikr ilahi. Hij was zeer religieuze man en had geen interesse voor wereldlijke zaken, gaf veel sadaka en hielp armen. De tweede janaza is van Izzat Abdus Sami Muhammad Jalal Sahib uit Misr. Hij is ook op 11 oktober overleden. Hij was vader van Khalid Izzat Sahib uit Misr. Khalid Izzat Sahib schrijft dat na zijn bed hij had discussies met zijn broer, die sterke tegenstander van Jamaat was. En zijn ouders luisterden mee en ze zeiden van we zijn ook moslim als jou en we hoeven geen bedformulier in te vullen. In 2009 is zijn een bot gebroken van hem. En toen is hij bij zijn zoon Khalid Izzat Sahib verbleven. En tijdens zijn verblijf keek hij steeds naar de MTA. En de Ahmadis die bij mij thuis kwamen, daar was hij wel van onder de invloed. En langzamerhand heeft hij het geaccepteerd en in 2010 heeft hij bij het gedaan. Hij was een oprechte man en zeer aardig. Eerste keer heeft hij samen met zijn zoon Khalid Izzat Sahib Hajj verricht in 1998. Mogen Allah deze overledenen vergeven en hun wensen over hun nageslacht en hun landgenoten vervullen. Amen. जो इनकी नेक ख्वाहिशात थी अपनी औलाद के बारे में भी अपने हम वतनों के बारे में भी उन्हें भी पूरा फरमाए अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.